Kutwoud. En dan ga je zin op de rennen of wat? Hey Paul, jongen, kut. Wordt die turbo er eens in dan? DJ Paul, DJ Paul! In dit prachtige landhuis worden wilde feestbeesten opgevoed tot echte dames. Ze worden klaargestoomd om zich staande te houden in de wereld van de rich en famous, onder leiding van een deskundige jury.